Ik ben Kees Middelweert, heb een melkveebedrijf met 350 koeien, 220 stuks jongvee, 150 hectare grasland. Wij hebben van het voorjaar deze 3-liter wagen gekocht. Voor ons was het iets minder belangrijk welk merk, maar het ging voor ons vooral om de jaarkosten. En toen kwamen we toch wel achter dat dieselverbruik eigenlijk heel erg belangrijk was. En zo zijn we naar 3-liter gegaan en toen zijn we 3-liter uitgekomen om een reductiekast te kopen. Daar draaien we nu een half jaar mee en dat bevalt heel erg goed. Je ziet gewoon dat ons dieselverbruik dermate naar beneden is gegaan. En we hebben de trekker ook wat getuned, zodat de trekker en de mengwagen mooi synchroon lopen. En daar zijn we ook heel erg tevreden over. Het mengresultaat hebben we samen met onze voervertegenwoordiger en een specialist voor 3-liter hebben we het helemaal geoptimaliseerd. Dus andere messen erin en hoe lang draai je dan. En eigenlijk draait dat nu ook goed en hebben we een hele efficiënte, snelle trein om te voeren. Nou, en ik hoop dat we nog de komende 10 jaar met plezier mee voeren. Zolang ik me kon heugen, staat er bij ons 3-liter op het erf. Eerst met de kuilsnij begonnen, toen eerst een mengwagen met snijframe. Het bevalt heel goed, degelijk spul, weinig onderhoud eraan. En als er een keer wat is, dan komen we ook altijd weer met z'n allen uit. Toen hebben we 4 jaar geleden hebben we een 3-liter happer gekocht. Dat bevalt ook heel erg goed. En nu weer een nieuwe 3-liter mengwagen. En wij zijn eigenlijk heel erg tevreden erover.